hoop dat hij zo vast blijft zitten. Moeten we straks heel even controleren, ja? Nee, dit is niet juf Cora, maar juf Caroline, die met de kinderen vlaggetjes maakt voor het feestelijk onthaal. Juf Cora is vandaag vrij, maar komt langs om de prijs te vieren. Ze heeft hem dik verdiend, vinden ze hier. Dat is echt leuk voor juf en voor mij ook, dat ik heb geleerd bij de beste juf. Juf Cora is heel leuk en ze is goed in lezen en knutselen. Juf Cora kan supergoed uitleggen. Ik vraag haar iets, ik begrijp de les niet. Ze geeft de les zo goed dat ik haar begrijp. De kinderen zitten op het taalcentrum Almere en komen overal vandaan. Want deze school is een plek waar kinderen die nog maar kort in Nederland zijn als eerste naartoe gaan voor ze naar de basisschool kunnen. Na een jaar kennen ze meestal al voldoende Nederlands. En dat komt door juf Cora, zeggen ze. Ik heb veel Nederlands geleerd van haar. Ik was niet goed aan het lezen, maar ze heeft me geholpen. En toen was ik heel goed aan het lezen. Zij zegt alleen gewoon, probeer het nog een keer. Dat vind ik heel fijn. Eerst zit ik met een kleine kinderboek. Zo, die kunnen niet zo goed lezen. Toen ging ik de juffrouw toets met mij maken, lezen en toets. En ging ik heel hoog niveau krijgen. En daar was ze dan, met een trofee in de vorm van een grote krul. De prijs die je krijgt als je beste juf of meester van Nederland wordt. Wat superleuk allemaal, dankjewel. Het was een grote verrassing. Ja, echt ontzettend leuk om zo aan te komen fietsen. Meestal is het hier doodstil nog als ik aankom. En nu alle kinderen op het plein en de aanmoedigingen. Nou, dat was echt een geweldige verrassing. Echt een feestje. Net als gisteren toen de prijs werd uitgereikt dus. Zo zenuwachtig. Goed luisteren, uitleggen en grapjes maken. Dat is wat juf Cora volgens de kinderen zo goed maakt. Maar zelf vindt ze dat het door de kinderen komt. Ze werken heel hard, ze maken grote sprongen. Ze kunnen al heel snel woorden zeggen in het Nederlands. En daar word je zo door geïnspireerd dat het elke dag een feestje is om hier te werken samen met de kinderen. Dus lachen! Ja, het geheim is denk ik deze kinderen.